Requiem eternam dona eis domine. Weer helemaal nieuw te zijn en je niet te laten dichtnaaien. Een droom is soms surrealistisch, maar de dood is altijd surrealistisch. Kyrie eleison, wees troostend voor de beul. Als we dromen van de dood, moeten we lachen. En dan lachen we zo hevig dat we dromen dat we ervan zullen sterven. Het is wonderlijk. Mensen die dood willen, willen eigenlijk leven. Het is nog wonderlijker dat mensen de mogelijkheid zien van vernieuwing en verandering voorbij de grenzen van hun actuele gedaante. Dies iri, dies illa. De dag zal komen, deze dag, dat de pestlijder niet wordt beoordeeld. We dromen allemaal wel eens over het prille begin. We zijn nog een bevrucht eitje, fel gekleurd, bolvormig en doorzichtig. We dromen dat we ons ontwikkelen, van embryo tot rups. We worden kannibalen en eten onze eigen eitjes op. Het sterven begint en ons lichaam is ons graf. Hostias et preces tibi domine. Ons hebben en houden om er anders uit te zien. We dromen allemaal wel eens dat we een mooie rups zijn. Met pootjes aan de achterzijde om ons op te richten. En pootjes aan de voorzijde om alles te kunnen grijpen. Wat we kunnen eten. We dromen dat ons lichaam ons graf is. Zodat we onszelf kunnen volproppen. Zelfs met de eigen soort. De gereanimeerde patiënten moeten leren accepteren dat hun vlinder terug in de kokon is geperst. Omdat ze moeten voortleven met hetzelfde lichaam en met de tekortkomingen die daarbij horen. Sanctus, sanctus, heilige angst, die motor. We dromen allemaal wel eens dat we kunnen spinnen als een rups en een onopvallende kokon om ons heen maken. We zijn dood en ons lichaam is ons graf. Onze pophuid blijft onbeweeglijk en kwetsbaar achter. We dromen dat we in de pop nog week zijn. En dat we zouden kunnen vliegen. We barsten uit de pop en proberen voorzichtig te bewegen om onze vleugels te harden. De ontbinding van de ene vorm is het vrijmaken van materiaal om een nieuwe vorm voor te bereiden.
Benedictus, qui venit in nomine Domini. Gezegend ben je niet, God, want je snapt niets van gedichten. We dromen allemaal wel eens van relatief grote vleugels met felle kleuren, zodat we aantrekkelijk zijn en onszelf kunnen camoufleren. We dromen dat we onzichtbaar zijn om onze eitjes te leggen en te bevruchten. Vanaf het prille begin, de voorbereiding tot de dood. En ons lichaam is ons graf. Is er leven na de dood? Een betere vraag is er leven voor de dood? Hoe voelt het om een gedicht te krijgen? Hoe zou God het vinden om in verzen te worden toegesproken? Zou hij iets begrijpen van de dichtkunst? Nee, ik denk het niet. Hij kan er niets van begrijpen, want hij weet niets van de dood. Hij is nooit gestorven en zal nooit sterven. Hij heeft het zijn zoon laten opknappen. Het plaatsvervangend lijden van Jezus was misschien niet voor ons. Hij stierf niet voor ons, maar voor zijn Vader. Dat is gemakkelijk, God. Nee, je zou het niet begrijpen als we jou in verzen zouden toespreken. Nu zijn ze al met meer, die sluipwespen. Zal ik mijn oogvlekken laten zien, dan zijn ze misschien bang. Ik ben er zeker van dat God niet weet wat het grootste surrealistische land is ter wereld, waar begraafplaatsen tegelijk fietsstallingen zijn. België. Daar begraven ze hun doden met hun blote kont naar boven. Zo hebben ze een grafsteen van vlees en een plaats om hun fiets te stallen. Hoor hem lachen. Dat is normaal, want Grieken erkennen de paradoxale rijkdom en schoonheid van het sterfelijk wezen. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Het Lam Gods is een goed schilderij van Jan van Eyck. Als we dromen van de dood, moeten we lachen. En dan lachen we zo hevig dat we dromen dat we ervan zullen sterven. Al wat samengesteld is, kan ontbonden worden. En wat al samengesteld functioneert, verslijt aan de inwerking van zijn bestanddelen op elkaar. Lux eterna, luceat eis domine. Het eeuwige licht is verplicht om haar minnaars vrij te laten baden. Teder geest, die de gelukkige sterveling zijn zin geeft. Je kortstondigheid is onze gefantaseerde eeuwigheid. Je bent de laatste in je soort. We moeten zorgen dat de sluipwesp geen eieren legt in je rups. Want terwijl je rups gewoon dooreet en groeit, sloopt de larve van de sluipwesp eerst de vetvoorraden en begint dan pas aan de vitale organen. Zo kan de rups, die langzaam uitgevreten wordt, het zelfs nog tot pop brengen. Alleen komt daaruit geen vlinder, maar een sluipwesp.
We mogen je niet laten beschadigen. We moeten je beschermen tegen elke vorm van arrogantie. We moeten respecteren wat weerloos is. We moeten ter uur ere elkaar zoveel mogelijk kussen met onze wimpers. Een droom is soms surrealistisch, maar de dood is altijd surrealistisch. Wie we ook zijn, waar we ook zijn, we worden omringd door het mysterie van de dood. De dood is de moeder van de schoonheid. En alleen door haar worden onze verlangens en dromen gevoed. En alleen door hem worden onze lichamen en onze catastrofes vervuld. De dood is de vader van de metamorfose.